Ik ben Patrick en ik ga jullie wat vertellen over de Stomp Lab IG. De Stomp Lab IG is een multi-effect waarin een aantal versterkers worden gemodelleerd en wat effecten. Het is eigenlijk een klein compact pedaaltje, 2 voetschakelaars en 3 editknoppen. Waarbij je zoekt op geluiden die onderverdeeld zijn in genres. Dus je hebt gewoon een knop en daar kan je onder andere kijken op rock'n'roll, blues, pop, jazz, fusion en een aantal andere presets. Per genre zijn er 10 presets en je hebt de mogelijkheid om die te editen en op te slaan onder 20 eigen user presets. Dus je kan je eigen presets maken. En de andere 2 knoppen zijn voor het aanpassen van 2 values binnen die effecten. Een derde functie van het pedaal is dat er een ingebouwde chromatische tuner op zit. Dus je kan ook nog eens je gitaar of je bas stemmen. Bas, omdat er ook een bassist een variant is van dit multi-effect. Dan vervolgens aan de achterzijde heb je de input en de output. Er zit ook stereo output op die je kan gebruiken om mijn hoofdtelefoon direct aan te sluiten. Gewoon een instrumentenkabel erin steken en dan kan je hem in je gitaarversterker stoppen en gebruiken. Een aanknop en een ingang voor een 9 volt adapter is gewoon standaard negative sensitive. Dat is de standaard onder adapters. Dus je kan hem zo tussen al je andere effecten gebruiken. Aan de achterzijde zie je dan eigenlijk niet zo gek veel, maar haal je de schroefjes ervan af, dan kan je hieronder de batterijen plaatsen die overigens worden meegeleverd. Adapter is los verkrijgbaar. Al met al, multi-effect waar je heel veel dingen mee kan doen. Er zitten gewoon heel veel leuke sounds in waar je mee kan starten, waar je mee thuis kan oefenen en waar je zelfs nog een klein beetje kan tweaken. De Vox Stomp Lab IG is bedoeld voor gitaristen. Maakt eigenlijk niet uit of je beginnend of gevorderd bent. Als je iets zoekt wat eenvoudig is, veel geluiden in zich heeft. Er zitten 103 presets zitten erin. Verschillende effecten die je in verschillende genres kan gebruiken. Al met al een klein handig multi-effectje.